Maurits Schaap maakte in het najaar van 1944 een documentaire over het bevrijde Zeeuws-Vlaanderen. Het zijn beelden met heel veel puin. En dat is niet verwonderlijk. Zeeuws-Vlaanderen is na de oorlog een van de meest beschadigde gebieden van ons land. Sluis. Het borstbeeld van Van Dalen, de man van het woordenboek. De katholieke kerk in de Kerkstraat. Met inzet van militair materieel van de geallieerden wordt het puinruimen ter hand genomen. Alles wordt zorgvuldig gesorteerd. Zoveel mogelijk wordt bewaard voor hergebruik, want er heerst grote schaarste. Gebrek aan alles, ook aan papier. In Aardenburg wordt daarom het wereldnieuws dagelijks gemeld op een groot schoolbord. Het is improviseren. In iedere plaats is er wel een Rode Kruispost. De meeste ziekenhuizen functioneren niet meer. Overal zijn noodziekenhuisjes bemand door medewerkers van het Rode Kruis. Zij hebben handenvol werk. De gezondheid van vele burgers laat door gebrek aan hygiëne en gezonde voeding te wensen over. Bovendien zijn er velen geestelijk slecht aan toe door het doorstane oorlogsleed. Hulp komt er onder meer van het Vrijwillige Vrouwenhulpkorps, het VHK. Het zijn vrouwen die tijdens de oorlog in Engeland zaten en daar een hulporganisatie op poten hebben gezet. In het kielzog van de geallieerden trekken zij de bevrijde gebieden in om de nood van de bevolking te lenigen. Zij doen onder andere plaatsen aan met een auto waarin mensen zich eindelijk eens een keer kunnen douchen. Ook is er hulpvoorziening op het gebied van de was. Naoorlogse sponsoring. De leden van het VHK delen ze nu en dan ook extra's uit, zoals fruit voor de jeugd. En, als het in voorraad is, een rokertje voor wie wil. Het zijn welkome pleisters op de wonden die het doorstane leed zo nu en dan verlichten. Maar het doorsnee bestaan na de bevrijding valt heel zwaar. Zeker voor de kinderen. Een normaal leven hebben ze niet. Hun school ligt in puin en bij velen zit de oorlog in hun hoofd. Dit leed ontgaat het militair gezag niet. De geallieerden beginnen al snel na de bevrijding met het organiseren van een verblijf in betere orde. Een verblijf dat erop gericht is om de kinderen op verhaal te laten komen en de ellende achter zich te laten. De kinderen worden eerst door de plaatselijke arts grondig onderzocht en na zijn toestemming kunnen de koffers worden gepakt. In hun woonplaats worden de kinderen met een bus of vrachtwagen opgehaald. Het is niet niks. Na het doorstane oorlogsleed en het onzekere bestaan nu er vandoor, zonder vader en moeder. Het vertrek van de Aardenburgse kinderen. Vanuit de Weststraat op naar het Belgische Oostende. Maurits Schaap, onze filmer, rijdt een stuk met ze mee. Hij laat zien dat alles zorgvuldig is geregeld. Een label om de nek met personalia en alle kleren duidelijk voorzien van naam. De groep kinderen gaat voor een half jaar naar het Engelse Coventry. Het centrale verzamelpunt is Oostende. In afwachting van de dingen die komen gaan, worden er spelletjes gedaan. Ook humor. Wir fahren gegen Engeland, hadden de Duitsers gepropageerd. Het is ze nooit gelukt, maar deze kinderen maken het wel waar. Voor hun vertrek worden ze flink bespoten met DDT... om te zorgen dat luizen en ander mogelijk ongedierte in Zeeuws-Vlaanderen blijft. Dan naar de boot voor de oversteek naar Engeland... waar ze een half jaar lang vakantie zullen vieren. Thuis wordt er geen vakantie gevierd. Wegen worden hersteld. Zo ook de spoorlijnen, zodat het openbaar vervoer weer op gang komt. Vooral van belang voor de aanvoer van allerhande materiaal. Materiaal bestemd voor de wederopbouw van het gehavende Zeeuws-Vlaanderen.